Hallo, wij zijn vandaag bij Jumping Tolboom en hier is Marinka. En hierachter is Ranita, die is vandaag weer mee, komt logeren bij mij vandaag. En ik ga me nu omkleden en daarna gaan wij Heros opzadelen. Wij hebben net al parcours gelopen en ook al heel veel combinaties gezien van het B en ook al een beetje het L. En we hebben net ook Dropje, onze oude pony, even geknuffeld, want die is er ook vandaag. Dat is heel leuk om die weer te zien. Maar ik ga me nu omkleden en dan gaan we opzadelen. Natuurlijk maar niet, hè? Hi! Stilzetten. Kijk, even goede galop doorgalopperen, daarna naar stap. Dan doe ik het wel goed, maar ja, dat is makkelijker. Ik kan veel beter filmen als jij. Vind je? Ja. Oh, ben je hier? Ja. Ja, maar jij zoomt helemaal niet in. Ah, je gaat wel in. Ik zie heus al hoor. Lekker pik. Ja, daar jagen ze me weg. Beetje bij je houden. Ja, nu laat ze iets te veel los. Maar is niet erg. Leert ze van. Naar buiten moet braaf doen. Hard en vol. Ja. Lekker pik. Ik ben nu klaar met rijden. En wij eten patat. Zoals je hebt kunnen zien had ik mijn eerste parcours een balk op 8. En dat was echt volledig mijn eigen fout. Ik reed namelijk echt een ontzettend slechte afstand. En hij kon gewoon zijn benen niet snel genoeg daarvoor inklappen. Dus dat was gewoon echt heel stom van mij. En de tweede parcours waren we foutloos. We hebben geen prijs. Maar ik ben wel echt super trots op hem. En hij was echt heel fijn vandaag. Ik had echt het gevoel alsof ik wel heel veel controle over hem had. En ja, dat is wel een goede vooruitgang. Dus ik ben gewoon heel tevreden en heel blij. En hij staat nu dus ook al op de trailer en Marinka heeft net de prijsuitreiking gehad. Want Marinka was nog derde geworden in het eerste parcours. Dus daar ben ik natuurlijk ook super trots op. Zij heeft het super goed gedaan.
Wij gaan nu Kappie afzadelen, zo als ze hier is. En daarna nog eventjes kijken of Marinka door is naar de finale van Jumping Tallboom. En ook of ik door ben. Oh, daar is ze. Zag je er net lopen? Maar of ik nog door ben naar de finale. Dat denk ik niet. En ik word nu geroepen door Marinka dat ik even een foto van haar moet komen maken. Dus dat ga ik nu doen. We hebben net dus nog eventjes gewacht op de uitslag van wie er door nog mag naar de finale. En ik en Marinka zijn allebei door. Lukt dat je nog steeds kijkt naar deze video? Voor jullie zal het niet zoveel tijdverschil zijn. Maar het is ondertussen 2 dagen later. En we zijn nu weer hier bij Stal Groenendaal voor de finale van Jumping Tallboom. Wij hebben ons net al even aangemeld. En we zijn even naar het winkeltje geweest. Want Marinka had dus een cadeaubon die heeft ze uitgegeven. Nou, ik zit in dezelfde plek als net. Maar er is alweer wat tijd overheen gegaan. Wij hebben net te horen gekregen dat het best wel behoorlijk uitloopt. Dat komt omdat er een ernstig ongeluk is gebeurd, 200 meter hier vandaan. Dus heel veel mensen die van die kant van de weg komen, die kunnen dus niet hier makkelijk komen. Waardoor het dus uitloopt. En we waren er al heel erg op tijd. En nu moeten we dus nog langer wachten. Maar ja, gelukkig staan Chappie en Hirosje heel braaf op de trailer. Dus die kunnen nog wel even wachten. Marinka vindt het zielig dat de paarden zo lang op de trailer moeten staan. Dus ze heeft snoepjes voor ze gekocht, want we hadden nog geen snoepjes. Wij zijn ons nu aan het omkleden. Ik heb mijn jasje al aan. Dit is Marinka's jasje. Ja. En nu, omdat er een beetje tijdnood is, is er ingesloten barrage in plaats van nadat iedereen geweest is dus, achteraf. En ja, voor mij maakt het niet heel veel uit, want ik ben als een van de laatste. Maar het is natuurlijk wel minder finale gevoel. En wij gaan nu bijna de ponies opzadelen. Ik en Marinka moeten tegelijkertijd opzadelen, want ik ben nummer 16 en Marinka is nummer 18. We moeten dus ook tegen elkaar. Diemarcus! En wij hebben nog geen enkele combinatie die foutloos is in deze finale. Nou, Dimara, aan jou. Rijd met Heros, 10-jarige zoon van de goede race Metal. Ja, Dimara, nou hadden we het nog niet gezegd en je doet het gewoon foutloos. Thank you.
Peter Di Mara Keus, Paul Kloos. Ik zal het eens kijken. Ja, je komt. Als de hoek altijd iedereen verkleed. Ik zei, volgens mij die muziek gaat lekker. Gefeliciteerd, Hakje. Doe maar. Dat is wel zo rustig. 4. Fabienne Kraak en Cute Girl. Fabienne Kraak. En dan moet je nog even blijven staan hoor. Voor de... En ik heb ook nog een geldprijs. Weet jij hoeveel dat was? Nee, maar ik zou even kunnen kijken. Kijk, dat zit hierin. En ik denk dat Marinka zijn NK-setje met Duke geluk heeft gebracht. Want die had ook hetzelfde setje op. En daarmee hebben wij maar ook een mooie plaats behaald vandaag. Wij zijn nu weer op stal en ik ga Heros nu in zijn stal zetten. Kappie staat ook al op stal. En daarbij ga ik deze vlog eindigen. Ik hoop dat je het weer leuk vond. Ik vond het in ieder geval heel erg leuk. Ik ben heel erg tevreden over vandaag. Heros sprong heel goed. Maar daarbij eindigt deze vlog. En dan tot de volgende keer. Doeg!